Mijn naam is Abdrim Gheni en ik ben een Oeigoer. Ik ben gevlucht naar Nederland uit Oost-Turkestan dat bezit wordt door de China sinds 1949. Ik woon met mijn vrouw en 3 kinderen in Soest. Wij hebben allemaal Nederlands nationaliteit. Ik werk in een microbiologie laboratorium in Utrecht. De hele wereld weet wat er gebeurt in mijn huisland in Oost-Turkestan. Meer dan 3 miljoen Oeigoeren in de concentratiekampen. De taal, cultuur, geschiedenis en de religie van de Oeigoeren worden vernietigd. De kinderen worden gescheiden van hun ouders en ze verliezen hun eigen taal, cultuur en de religie en worden gedwongen om een nieuwe Chinese generatie te maken. Oeigoerse vrouwen worden niet alleen gedwongen met geen Chinezen te trouwen, maar ze worden ook verkracht, gesteriliseerd en moeten abortus ondergaan enzovoort. Oeigoeren worden niet alleen tot slavernij gedwongen in de fabrieken in Oost-Turkestan, maar ze worden ook duizenden kilometers verder gedeporteerd om de gedwongen in de Chinese provincie te werken in de fabrieken als slaven. De interne organen van de Oeigoeren worden met geweld weggenomen en verkocht. Dit zijn 19 van mijn vermiste familieleden. Van mijn vermiste familieleden zijn het levende bewijs van de genocide in China tegen de Oeigoeren. Vanaf 23 mei 2017 heb ik geen contact kunnen krijgen met mijn vermiste 19 familieleden die in Oost-Turkestan wonen. Ik weet niet of ze nog in leven zijn of in een concentratiekamp of gevangenis zitten. Ik heb via verschillende manieren geprobeerd met hen contact op te nemen, maar dat lukt mij niet. Dus heb ik in mijn eentje in de weekenden geprotesteerd op de Damplein in Amsterdam vanaf 23 juni 2018 om bekendheid te geven aan de benaderde situatie van de Oeigoeren, inclusief mijn vermiste 19 familieleden. Ik heb ook vreedzaam geprotesteerd voor het gebouw van de Nederlandse regering in het Chinese ambassade in Den Haag. Ook heb ik geprotesteerd in de Parijs voor de Eiffeltoren en voor het gebouw van de Verenigde Naties in Genève. Desondanks krijg ik geen antwoorden over mijn vermiste familieleden. Ik heb brieven gestuurd naar de koning, naar de minister-president van de Nederlanden en naar de ministerie van de Buitenlandse Zaken met de vraag om mij bij te staan om de informatie te krijgen over mijn vermiste familieleden via diplomaatkanalen. Namens mij namen ze contact op met de Chinese ambassade in Nederland. Maar de Chinese ambassade heeft geen informatie gegeven aan Buitenlandse Zaken. Op 14 augustus 2020 protesteerde ik voor de Chinese ambassade in Den Haag om te eisen dat zij mij de informatie gaven over de situatie van mijn familieleden. Toen ik mij op het terrein van de ambassade begaf om een antwoord te krijgen, werd ik gearresteerd door de Nederlandse politie en na 2 uur weer vrijgelaten met een boete van €1000. Op 24 september 2020 kreeg ik een
brief van het Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken. Zij stuurde mij in de brief door van de Chinese ambassade die mij informeerden dat 5 van mijn familieleden afzonderlijk waren veroordeeld tot gevangenisstraf van 3 tot 16,5 jaar met verschillende aanklachten. De andere familieleden waren vrij. Ik vertrouw niet het antwoord van de Chinese regering dat mijn overige 14 familieleden in vrijheid leven. Als zij inderdaad vrij zijn, waarom kan ik hen dan niet telefonisch spreken? Dat betekent dat mijn familieleden worden vermoord door de Chinese regering. Mijn verhaal is een voorbeeld van wat miljoenen Oeigoeren meemaken. Wat kunnen jullie doen? De wereld herdenkt elk jaar genocide. Maar ze onderneemt geen maatregelen om de Oeigoerse genocide die op dit moment plaatsvindt te stoppen. Dus ik hoop dat de wereld zal samenwerken om sancties op te leggen aan de Chinese regering, zodat de Oeigoerse genocide gestopt wordt. Steun de Oeigoeren. Ondernemen actie. Stop de Oeigoerse genocide voordat het te laat is. Boycott Chinese producten. Zij kunnen gemaakt zijn door Oeigoerse dwangarbeid. Namens alle Oeigoeren denk ik jullie voor het organiseren van deze actiedag tegen de stedenbaan tussen Arnhem en de Wuhan vanwege het genocide plegende China. Hartelijk bedankt jullie aandacht.